je. Ik kan aflopen. Kastelein, waar bent u eigenlijk in het begin bij de wedstrijd gekomen? Bij de leidende ploegen gekomen? Bij het leidende peloton? Bij Staveren. Tegelijk met de Vries? Jawel. En heeft de Vries, Smit, heeft hij nog veel strijd gegeven? Nee, hij was op voor dat. Maar mag ik u dan hartelijk feliciteren met uw succes? Dankjewel, meneer. Mag ik u ook feliciteren met uw succes, Ja, meneer? dankjewel. Ruim 5200 deelnemers, jonge en ouderen uit alle provincies, zijn te Leeuwarden bijeengekomen om de traditionele rit langs de Friese 11 steden te rijden. Precies om 6 uur 's morgens gaan de deuren van de Harmonie open en vertrekken de wedstrijdrijders voor deze zware proeven van ijstoerisme, de 7e Elfstedentocht, 200 kilometer lang. In Hindelopen arriveert als eerste Leijenaar. In Workum is de situatie weinig veranderd. Na Leijenaar komt een groep van 4, waarbij Sietse de Groot. Ondanks de tegenwind blijft het tempo waarmee gereden wordt hoog. De Harlingen arriveert reeds om 11 uur 7 de kopgroep. Een half uur later is Franeker bereikt. In Dokkum komt de groep van 4, bestaande uit Zwierstra, De Groot, De Jong en Van der Bij, met 8 minuten voorsprong aan. Nu resten nog slechts 23,5 kilometer. Dit laatste stuk zal de beslissing brengen. Even voor het einde maakt Sietse de Groot zich van de kopgroep los en komt als eerste aan. Hij heeft de 200 kilometer afgelegd in 8 uur en 44 minuten en verbetert daarmee ruim het record van 1933. Als eerste vrouwelijke deelnemster arriveert Antje Schaap, die deze Elfstedentocht in 9 uur en 36 minuten heeft volbracht. Na reeds 3 maal deze winter te zijn uitgesteld, is nu toch weer de klassieke Elfstedentocht gehouden. 's Ochtends om 5:30 zijn meer dan 300 wedstrijdrijders en ongeveer 2000 toerrijders vol goede moed aan de zware tocht begonnen. Van de wedstrijdrijders waren Bosman uit Breukelen en Schipper uit Steenwijkerwold al spoedig in de kopgroep die we hier Staveren zien binnenkomen. Bij de controleposten gunnen de rijders zich niet veel rust. Gauw een stempel halen en dan weer voort. De tocht is deze keer wel bijzonder moeilijk. Strenge vorst, 14 graden, een snijdende oostenwind en ijs dat op vele plaatsen zeer slecht bereikbaar is. De rijders op weg naar Hindelopen. Overal langs de route is de belangstelling ondanks de koude enorm.
Geen rechtgeaarde Fries wil zich ook maar iets van deze titanenstrijd laten ontgaan. Voor de eerste maal leidt een gedeelte van de route over het IJsselmeer en wel van Hindelopen tot Workum. Hier gaat de kopgroep het haventje uit, de bevroren eenzaamheid van het IJsselmeer tegemoet. Weer terug in de bewoonde wereld. En dan komt Bolsward, waar Bosman zich even tijd gunt voor een warme dronk. En weer verder, steeds maar verder. Aankomst in Franeker. Schipper was even tevoren gevallen en heeft nu zijn hoofd in verband. Sportief heeft Bosman op hem gewacht en samen zetten ze de tocht voort. Na de zwaarste etappe, tot Dokkum, arriveren ze daar nog steeds onafscheidelijk om 2:15 's middags. Van Dokkum naar Leeuwarden is nu nog een peulenschilletje, met de wind weer in de rug. Een uur later, om even over 4, de terugkomst in de Friese hoofdstad. Bosman zet de kroon op zijn werk en gaat als eerste door de finish, een halve minuut later gevolgd door Schipper, die 500 meter voor de eindstreep ten val kwam. Een onmenselijk zware tocht, de zwaarste waarschijnlijk uit de Elfstedengeschiedenis, is ten einde.